Dit is de Shabir Show met Shabir Burhani. Assalamu alaikum, dames en heren. Welkom bij de Shabir Show van 2 oktober 2022, zondag. Ik hoop dat het goed gaat met jullie allemaal. Met mij gaat het uitstekend. Vandaag gaan we weer het laatste nieuws, ontwikkelingen, actualiteit, interessante filmpjes, etc. behandelen. StreamYard doen we wel een andere keertje. Ik kreeg een DM via Twitter. Iemand vroeg of ik via StreamYard live kan komen. Misschien doen we dat een andere keertje in de avond. Nu doen we gewoon op deze manier. We hebben het over Arib gehad. Zij is dus weggegaan. Nu gaan we samen interessante filmpjes kijken. Waar we iets van kunnen opsteken. En iets van kunnen leren. Het is leuk. Samen commentaar leveren. En gezamenlijk zulke filmpjes kijken. Dat is leerzaam. Ik ga het scherm even goed instellen. Beetje naar de rechterkant. Of misschien moet ik naar de zijkant gaan. Dat kan ook. Of we kunnen het ook anders doen. Zo kan het ook dat ik mijn eigen scherm wat kleiner maak, snap je? Ik hoef niet per se heel groot. Vroeger deden we dit ook in de Shabir Show. Kijk, als je jezelf wat kleiner maakt, wat nederiger opstelt, dan kun je in een grotere scherm kun je kijken naar anderen. Snap je? Zo kan het ook. Ik hoop dat mijn earphones, wireless, bluetooth het goed doen. Via de laptop. Kom, dichterbij. Ze zijn opgeladen, dus er is geen enkele reden dat ze het niet gaan doen. We gaan samen kijken naar Humayun Afghan, naar Dare Qatandar, naar Gorband. Hij is in Gorband, Afghanistan. Gezellig. We gaan het even HD maken, want mijn internetsnelheid is nu wel snel genoeg. Kijk, zo ziet Afghanistan eruit. Het platteland. Hij is in andere provincies buiten Kabul. Superleuk. چی آورده؟ نمک خب نمک آورده اینجا از کجا آورده؟ فروشایی را از کابل آورده از کابل آورده اینجا قیمت قیمت Ze hebben zout meegenomen uit Kabul. Namak. خب آلده اتاق که زندگی Handje میکنه گذشت. Kasteelachtige huizen werden vroeger gebouwd. Gewoon met klei. Hè. حتی این دروازه Met modder en دروازه klei werden 15 zulke سال huizen بیاد gebouwd. دکانای سابقه Eeuwenlang. بوده In dorpen. Leuke Afghaanse muziek zit hier op de achtergrond. Leuke deuntje. Hij reist gewoon in de avond zoals je kunt zien. Als het donker is, in de nacht zelfs. Met de auto. All over Afghanistan. چی داری کاکا؟ Blijkbaar is het veilig genoeg. تخم مرغ و Kijk, het voordeel van oortjes is, ik hoef niet die microfoon van mezelf telkens op mute te zetten zoals eerst. En dan vergeet je het soms te unmuten, want ik hoor tegelijkertijd wat jullie horen in het filmpje. En ik kan tegelijkertijd commentaar leveren zonder die echo. Dus dat is handig. یک خورا کچولو 70 روپه. Het enige wat jullie hoeven te doen is meekijken. Ik heb een mooi leven, dankjewel. صحیح هم تو Ik ben dankbaar. Alhamdulillah. Mogen Allah iedereen een mooi leven schenken. شهر کورای چشما پاچا. En mij nog een mooier leven. Dus het enige wat jullie hoeven te doen is meekijken en enjoyen, genieten en liken natuurlijk. Er is geen elektriciteit daar blijkbaar, zie je. Ze hebben andere soort licht. Via gas of zo. Mensen leven gewoon primitief, maar ze zijn blij. Ze zijn gelukkig. خب برای خودتان شما Even lekkere korma gemaakt. Kijk,
mooie natuur. Mensen genieten van barbecue, kebab. Bij bruiloften en zo. En andere gelegenheden, als iemand overlijdt, dan koken ze in zulke grote pannen, zeg maar. Op gewone vuur. Het is lekker. Rijst, vlees, allerlei gerechten. Super groot. یک دا 15 سال است. Kijk, op hete kolen. Vlees wordt gemaakt en thee wordt bereid. نه نه اینجا شوروا است جای ما. Shorwa is een soort soep met vlees en کجا zo. با در وقتی که بیای Ganssoep. بعد از 8 بجه. حال ساعت چند بجه است؟ Lekker hoor, met groene thee erbij. هفتم نشده. نه ولی زیاد وقت میخواه. ما ایرا در 4 تا آماده کردیم. چند سر گوشت است؟ 14 15 سال گوشت Alhamdulillah, است. gaat goed. 15 سر گوشت گاو. گوشت گاو. گوشت گاو میگم من نکردن چه رقم؟ نه بابا ما Met een Lucidchart maak je eenvoudig intelligente Alleen die reclames zijn irritant om de paar minuten, die moeten we doorspoelen. نامدن. مرض نامده؟ En nu gaan ze lekker eten. Heerlijk. Parathas. Wat zijn dat? Afghaanse pannenkoeken. Hij filmt het wel mooi, ja. Goede kwaliteit. Dit is ordinary life. Dorpen. Maak daar bezig, goed dan Puur natuur. Wees weer. Nou wat je het? En dat zijn de kinderen. Ze lijken op Hazara. Kijk, mooie natuur van Afghanistan. Prachtige bergen. Gesteente. Mooie bomen. Langs de weg. Gewoon, je ziet gewoon natuurlijke, primitieve wegen. Niet eens geasfalteerd. Rivieren ernaast. Zo ziet Afghanistan eruit. Grotendeels. Je hebt bergen, rivieren en bossen. Mashallah. Prachtig. En die auto's, voornamelijk Toyota auto's, die rijden gewoon overal doorheen. Die kunnen het aan. Ja. Dit is Afghanistan. Dit is echt Afghanistan. Het is in het noorden volgens mij. Prachtig. Sarzamine, man. Kijk, je hebt ook allemaal militaire voertuigen achtergelaten door de Russen en Amerikanen. فینال شما بیاین ببینید که وطن چرا Watan. مقبول نیست. Mahmoud is Psiarziat. درخت چهارمغز است مگر هیچ چهارمغز Het نمانده. is gewoon puur natuur. Wallah, is echt bronwater, hè. Koude bronwater uit de bergen. Het is heerlijk. این دره قطندر است. هنوز پرسانم heeft نکردیم het که naar zijn به دره zin. قطندر رسیدیم یا نرسیدیم. Vallei van Qotandar. که دره قطندر باشه. این آبی که از طرف بالا میآید. Maar nu zijn ze Afghanen. Hazara, iedereen. Omdat ze in Afghanistan zo lang یعنی wonen, از zijn دره‌های geïntegreerd. مشترکی که Ze behoren یک tot ons. طرفش پغمان است یک طرفش قطندر است مربوط به کجا میشه قطندر مربوط به غربن میشه. Het is آبی Gorband. که رخ کوها کی طرف است میایه به طرف غربن میره یعنی به سمت قطندر پایین میشه Die اما bomen اون bieden طرف ook کوه schaduw, hè. آب میره به طرف Groen. دره پغمان En schaduw als de zon te veel schijnt, bijvoorbeeld in de zomer, in de middag. مربوط قطندر پغمان مربوط قطندر غربن میشه. Heel mooi. خوبه. Lijkt op Maidan Shar, waar wij oorspronkelijk vandaan komen. Iets buiten Kabul. Het meeste Afghaanse natuurgrondgebied lijkt op elkaar. Het is vergelijkbaar. Hetzelfde soort bergen zie je ook vanuit de vliegtuig. Hetzelfde soort dorpen en landschappen. مکتب داره تفلک مکتب داره اینجا گلیسه شده Afghanistan is uniek in dat opzicht. از بپوشن. Walaikum salam, mensen zijn ook aardig. قطندر هیچ خلاص نمیشه چقدر دیگه پیش بریم. Als mensen lang genoeg in Afghanistan wonen en zichzelf als Afghaan beschouwen, dan kunnen ze citizenship krijgen. Zoals in Nederland werkt het ook zo. Als je 5 jaar woont, je hebt verblijfsvergunning, je krijgt paspoort. Op een gegeven moment word je gewoon medeburger. Snap je? Geburgerschap. Zo werkt het ook in Afghanistan. Auto's kunnen soms ook vastlopen. Zie je, allemaal Toyota auto's, die zijn heel sterk. Worden gemaakt in Japan, sommige in Canada. Alleen die kunnen Afghaanse grondgebied aan. Ze hebben een sterke motor. Hè? Weet je dat tweedehandse auto's in Afghanistan zijn duurder dan in Nederland? Ik vroeg laatst aan een Afghaanse broeder. Hij zei de reden is omdat daar reparatie, onderhoud is wat goedkoper. Hier is reparatie en garage heel duur. Dus hier op Marktplaats vind je voor een paar €100 al
tweedehandse auto's. In Afghanistan kosten ze minimaal $3000, $4000. Snap je? Dat daar goedkopere garages zijn. Ze weten precies hoe ze die onderdelen en alles moeten maken. Die auto's zijn 20, 30 of nog ouder jaar. En ze kunnen ze nog steeds repareren, snap je? Dat is de reden. Zoals kleine kinderen daar. Bij mysteries, zeg maar, bij die garages, die weten precies. Ze hebben zo'n gat in de grond gemaakt, zeg maar. En daar gaan ze in, een soort graf. En die auto komt daarboven. Ze hebben niet eens apparatuur om die auto's allemaal op te tillen. Dus ze gaan in dat gat en dan repareren ze alles aan de onderkant van de auto. Subhanallah. Al-Murabitun. Deze broeder is ook een broeder met kennis. Hij heeft in zijn live show over Al-Murabitun gehad. Zijn goede broeder Dr. Shady. Zo heet hij. Shady. Ar-Rahman alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Welcome everybody to the Safina Society Nothing But Facts live stream. And today I had... Ik heb al gesproken over die sabotage van die pijplijn. Het is duidelijk wie erachter zit. Ze hebben hevige explosieven gebruikt, gewoon honderden kilograms. Je moet de vraag stellen, die regio bij Scandinavië, noorden van Europa, waar die pijpleidingen waren, afkomstig vanuit Rusland naar Duitsland. Wie beheert die regio? In wie's handen is het? Als je die vragen beantwoordt, en ook de vraag van wie profiteert ervan, dan wordt het duidelijk wie erachter zit. Net als follow the money principe. we have some news at Safina Society. Okay. We fired someone. Die Khawarij, die zullen niet uit zichzelf stoppen. Ze moeten gestopt worden met harde hand, snap je? You have any guess who we fired? I actually fired myself. From everything to do with audio and video. Because there's too much funneling and it's too slow, right? Everything is too slow. So I fired myself and we hired a brother who is a hipster dude. Hij heeft ook goede apparatuur, goede microfoon, net als ik. Cool. I don't know what the terms are these days, right? Is belangrijk. So he's a cool dude. You De look at boodschap him moet from goed top to zijn, maar ook bottom. de format. He's stylish and fashionable, and he's really good at doing videos. Hij gaat het over Al-Murabitun hebben. Dat is een belangrijk onderwerp. Heeft met Andalusië te maken. Door onze Marokkaanse broeders, voornamelijk Berbers volgens mij, 800 jaar lang regeerden over Spanje. Snap je? Een van die regeringen of die groeperingen heet Al-Murabitun. Je had ook Al-Muwahhidun, Muwahhidin of Muwahhidun. Het is geen gouden ring, denk ik. Hij zal vast weten dat het haram is, toch? Same title out of last week. Well, I guess maybe it's the same title, but okay. Ik ken geen die taal ken ik niet. So now let's look at this. Konya, Bomama, Marikoniswa. Becomes the spearhead of the Murabitun and he leads the Murabitun. Abu Hafs heeft trouwens ook een lezing gegeven bij Gibraltar Instituut over geschiedenis van Andalusië. Is heel interessant. Whoa. Oeps. What's happened here? He leads the Murabitun to becoming the most important. Je moet ook niet overal aan zitten als je aan het praten bent, dan anders gebeurt dat, snap je? Je moet gewoon rustig zijn verhaal vertellen. The strongest dawla Yusuf ibn Tashfin was hun leider. of Islam, stronger than the Abbasid Khalifa. All of this is in his original period of work, which is in Morocco itself. Volgens mij, die Bluetooth-verbinding gaat niet zo goed. Want met mijn mobiele telefoon tijdens fitness gaat het prima. Ik hoor alles, wordt niet onderbroken. Maar met laptop, op een of andere manier, als ik live ben misschien, door die stralingen of die verbinding wordt op een gegeven moment verzwakt. Want ik ben tegelijkertijd aan het broadcasten. Heeft niet met internetsnelheid te maken, want die is goed nu. Op een bepaalde manier valt het uit af en toe. Dan hoor ik het niet. Ik weet niet hoe dat komt. They are from the Amazigh people. So there are two tribes. Okay, they are both from the Amazigh people. Niet over anderen praten the mensen. people
are also known as the Tuareg people. Okay? And these people are called by the Romans the Berbers. And this is a name that they don't like because it means they're barbaric. Gaat over Many Amazigh. people that came in and they lived a simpler life. Khadija Arab was volgens mij ook They tried to fight back the Amazigh, Romans. The of was Romans found Arabisch. some name for them, right? So the Berbers comes from the word barbaric. Okay? Eigenlijk Their die name is not benaming barbaric. Berbers is verkeerd, want dat werd door de Romeinen gebruikt. Omdat ze die volkeren zagen als barbaren, snap je? Wij moeten niet dat woord gebruiken. Het is racistisch. Noem ze gewoon Marokkanen of Amazigh. Their name is Amazigh. And the Amazigh people, they entered Islam. During the Amin. Umayyad Khilafah. Saudi-Arabië is helemaal de weg kwijt. Mag Allah ze leiden, zo niet datgene geeft wat ze verdienen, And they amin. were teaching them Islam. When the Umayyads collapsed, Music, reality show is niks. And the Ze hebben al party concerten en veel ergere dingen. all the Islamic West, Andalus and the Islamic countries, the Moroccan nations, all broke up. So when this happened, they started to collapse back into their old ways. They had no teachers. Like we imagine that everything pre-modern, like there's shuyukh everywhere and awliya everywhere. Isn't that what we imagine? That wasn't the case. That may have been the case in some cities. Geleerden zijn belangrijk, But it wasn't the kennis. case. And Als dat even verdwijnt, until dan the 50s, verdwijnt zelfs my een mom grote, told me, sterke beschaving als daar. she did not ever get one lesson of education on fiqh. She did not know that there's things that are fard and things that are sunnah. She never knew this concept in Het her valt entire steeds life in uit. Egypt. And she lived moet there in het toch Cairo, op where you can ouderwetse manier probably doen. take a long walk to Jami al-Azhar. So there are people living right in the capital, in the heart of the Islamic countries, that never receive lessons. Basics. Nee, dat is gewoon een normale Sunni-imam. And they're telling me, Geleerde. oh, hijab, we Hij is een thought it's beetje just something that the Soefi-achtig, maar hij old is women gewoon wear because their hair mainstream. is not as Koran en pretty. Sunnah volgt hij. Ik That's vind what hem they gewoon een thought, like traditionele, old gematigde traditional culture. moslim. I had other people. We moeten niet allemaal benamingen en etiketten op mensen plakken. Laten They we gewoon really never luisteren knew wat hij the te zeggen difference heeft. between Islamic history and Quranic history. It's like all a blur to them. Okay? A woman from Damascus, Syria, she's a mathematician. She came up and in her master's degree had only heard that there was a man named Muhammad and that he was like a conqueror. That's what she thought. Didn't know anything about him until she heard a woman from there's like a women's group in Morocco, in Syria. They were hardcore preachers, right? And they would memorize Quran, they would study Shafi'i fiqh, and they had their own views on how women could advance in the deen. And one of these women was given a little talk at a table. Kijk, dat doet er allemaal niet toe wie hij is. En hij is gewoon een moslimbroeder van ons. Als Safina Society. Laten we luisteren. Als het klopt wat hij zegt, moeten we het overnemen, snap je? We kunnen iets van leren. Je hoeft niet allerlei akida-checks te doen en zeggen van wie is hij. Iemand met kennis. She said, I was sitting in that gathering with sleeveless shirt, mini skirt. Here I'm in a master's or PhD in math at the university, right? Never having heard one sentence about the Prophet, peace be upon him, in the city of Damascus. So it shouldn't be a surprise, and we should get out of our imagination that just like pre-modern times, every shuyukh everywhere and salihin everywhere. No, people lived their entire lives never having been taught anything. So the reach for was toen al onwetendheid. The deen to Dat reach is zijn people punt. was not something that was taken for granted. So the Amazigh started to completely go backwards into their pagan ways until there was one righteous man from the Lamtuna tribe. And the Lamtuna tribe is one of the massive tribes. There's two massive tribes, the Lamtuna and the Masmuda. And these tribes are the ones that received Islam first and then revived it later on. So the Lamtuna, this one man from the Lamtuna, he goes up to the cities, one of the major cities and the colleges, said, send us a sheikh, please. That's when they send Abdullah bin Yasin. Abdullah bin Yasin, you have to know, is the legend. He's a legend, okay? Abdullah bin Yasin
If your name is Yassin, Nee, name die your kid geluid Abdullah, komt so he can van, become Abdullah bin Yassin. vandaar. He's a legend. Okay? He's a Maar dit begint een beetje saai te worden. Laten we naar dingen kijken die dicht bij jullie frame of reference ligt. Want het is weliswaar geschiedenis. Is interessant voor gespecialiseerde mensen. Maar laten we gewoon dingen kijken die jullie allemaal kunnen begrijpen. En dus, oh ja, er is iets gaande tussen Mohammed Hijab en Britse media. Hij werd aangevallen of zo na die rellen tussen hindoes en moslims in Leicester. En toen hebben ze over en weer dingen over elkaar gezegd. Ik volg het niet echt. Laten we nu naar kijken waar het precies over gaat. Snap je? Dat is wel interessant. Hier van 50 plus mobiel. Als we die reclame even doorspoelen. Eerst, oké. Tina, mi sono alzata. Is die aan het zingen? Bella ciao, bella ciao, Oh. bella ciao, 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 stamattina. Oké. Patrick Sawyer, a senior journalist at The Telegraph who produced a piece about me some time ago, a completely libelous piece where he misrepresents me completely. In fact, forget about just misrepresenting me, he misrepresents the entire situation in Leicester between the Hindutva and the Muslim people. Let's take a look at what he Het looks is algemeen bekend dat die mainstream media alles verdraait. Ze hebben ook de Telegraph daar. Blijkbaar hebben ze dat gedaan. Ze draaien alles om. He was showing pictures of me as well, in fact, mentioning where I live. I think he lives in Middlesex, London, just to return the favor to him. Since he has tried to expose where I live, no problem. You live in Middlesex, London, I think it is. Anyway, no matter. This individual will now have to present himself in a court Mensen, of law. dit is irritant. Ik ga gewoon weer internal speaker doen. En dan op mute zetten af en toe. Is aside the point. The fact that you decided to misrepresent me in the ways that you have means now that you will be inconvenienced with a court case. But what wouldn't be known is that I actually gave you an opportunity to make reasonable retractions. I recorded the conversation that I had with you in kind. And in that conversation, I went through piece by piece what exactly was misrepresentative about that article. The first thing I said to you, as you can hear, or you'll be able to hear, is that I have never and will never, or don't have the time or any kind of inclination to attend supposed anti-Jewish protests. The only ever protests I've attended or spearheaded or been a party to are pro-Palestinian protests. And unless in your mind the two notions are equivalent, then this is nothing but pure misrepresentation. And in fact, not just that. It's a clear attempt by the media to employ this kind of censoriousness, or to create a culture of censoriousness for individuals who are activists for the Palestinian cause by labeling them with the worst kind of labels. I have to break it to you. Not only is this unfair, is it illegal in this country for you to say something like that, but also it is something which now demonstrates your desperation and the fact that you've lost the argument. The fact is this: I have had conversations with Jewish people, debates with Jewish people, debates with Zionist people, countless debates. And all of them were favorable to me. As you can see with the actually not hundreds of thousands, I would say tens of millions of people who have viewed such debates. I've even produced a book on the matter of Zionist terrorism. Ze hebben hem van antisemitisme beschuldigd waarschijnlijk. Om dingen te verdraaien. Om aandacht af te leiden van die Hindutva-tax. People have been affected. And the white towel, the intellectual white towel has been thrown in. This is what you have to resort to now, isn't it? You now have to resort, instead of trying to defeat me with facts
and scholarly references and citations. Now it's anti-Jewish. Okay. Even though there are unequivocal Hij zegt zelf dat hij geen anti-Joodse persoon of is. me speaking against anti-Semitism. But let's disregard Of that anti-Jodendom. and refer to me as anti-Jewish. Do you think you have proven yourself to be victorious in so doing? Or is this a great defeat for you? And for all I know, you are an Italian man. You're an Italian man. You've got no dog in the fight anyway. But of course, you're working for the Telegraph. And the Telegraph has its own history. Secondly, you mention other things in the article, which I explained to you I've never said. You say he's a self-described scholar or self-proclaimed scholar. I've never... Karaktermoord. Proclamation. Kijk, als ze jou inhoudelijk, als je bekende moslimgeleerde of prediker bent, als ze jou inhoudelijk niet kunnen weerleggen of ontkrachten, wat doen ze dan? Karaktermoord, character assassination, jou zwart maken. Door middel van smaad en laster en verdraaiingen en dingen uit context halen en allerlei namen op jou plakken, dat je extremist bent of antisemiet, dit en dat. Echt zwak van de media. He told you on the phone that was the case. You lied again and said, yes, I found it on your website. You'll not find any such statement on my website. Now, you may see this as a point of triviality, but it's not trivial for me because if you're a journalist who's integrous, the point is you're meant to be able to quote things properly. And if you're incompetent, negligent, foolish, low IQ to the point where you can't even copy and paste things properly, something a year 10 can do, a competent year 10 can do, forget about that, even a year 8 or 9 can do in this country, then what are you doing as a senior journalist in something like the Telegraph? Thirdly, Ze hebben gewoon een agenda. Bepaalde haatvolle journalisten, media. Ze zijn islamofobische, moslimhatelijk. I spoke to a close relative. By the way, you couldn't have spoken to a close relative because I don't have many close relatives in this country. And in fact, the ones that I do have in this country were abroad for the most part. And it's impossible for you to have such information. In fact, if you had spoken to a close relative, can you please reveal the source? Because I'm telling you that it is practically operationally impossible. But for you to include a section on an article related to Hindu... Gewoon roddelen en achterklap. Wat heeft zijn familieleden ermee te maken? ...my father not only demonstrates the height, the epitome of desperation... Gewoon roddelbladen. ...shows the public the extent to which you are trying to smear, or you're involved in a smear campaign against me. But now you've become famous. Yes, not only inconvenienced. You thought you could put up this article, you and Catherine Lau. Let's take a picture of Catherine Lau. For some reason, she is someone who's on this article. She hasn't contacted me at all. She didn't do any of her own checks. Mohammed Hijab is ook grijs aan het worden in de dame, zo zie je maar, subhanallah. She's a feminist, maybe she's agitated by my anti-feminist views. Maybe she is agitated by me somehow or some reason. Maybe she wants to, maybe she's just trying to climb the career ladder. What people will do nowadays to climb a career ladder. What's next? What are you going to do next for climbing a career ladder? Try and smear somebody, a community, not mention the fact that there's a Hindutva problem in Leicester, which is a far right. Ze proberen carrière te maken op de rug van bekende moslims zoals hij met 100.000 abonnees, snap je? If anybody knew if its roots connected to the RSS, the second chief of which actually praised the whole... Die RSS zijn gewoon terroristen, zoals IS'ers en SS'ers. ...conspicuously absent in your article, but you want to focus on Mohammed Hijab and his relationship with his father. Do you think this is good reporting and good journalism? Is this in the public? Misschien worden dit soort journalisten betaald vanuit India, want er was ook een hele trollenleger op Twitter. Gingen ze fake news en disinformation verspreiden, snap je? Om de moslims de schuld te geven, terwijl het hindoe-extremisten waren van Hindutva die zulke dingen deden, rellen en moslims lastigvallen en zaken. A written piece. Did you think there would be no legal consequence?
no PR consequence. You're dealing with a public figure who has a viewership which is comparable to the Telegraph itself. Are you mad? Did you think Mohammed Hijab zegt dus dat hij invloedrijk is en veel volgers heeft. En dat hij gerechtelijke stappen gaat ondernemen. Weet je, die riooljournalisten van de Telegraph. Our viewership is not restricted to the United Kingdom. Now you've become famous in all kinds of countries. You go to Malaysia, someone, oh, isn't that Patrick Sauer? Isn't that the liar? You go to any Arab country, oh, isn't that the liar? Hij kan niet meer op vakantie. Try to defame one of our guys. Well, even if you go to Italy, you're a shame to journalism. You are a disgrace to journalism. You're a disgrace to the Italian people, the good Journalistiek is ook niet meer wat het geweest is, helaas. Khadija Arif is ook door een NRC-artikel uiteindelijk moeten aftreden. Ze is weggepest. Door roddelen en achterklap ook, snap je? Want ze hebben anonieme klachten gedaan. En op basis daarvan gaan ze iemand zwart maken in de media. En ja, de waardigheid is weg. You know that Islam and Islamic civilization is something which you're trying to put your foot on. It's the sleeping giant, which if it wakes up... Het is goed dat die haters gestopt zijn. Zoals jullie weten, ik praat ook niet over hen. Ik ben blij dat het rustig is. Of ze nou aangepakt zijn door de politie of uit zichzelf gestopt zijn. Ik vind het goed, snap je? We moeten het over belangrijke dingen hebben. Dat ging gewoon nergens over. 2 jaar lang kinderachtige ruzies. Nu hebben ze ruzies met elkaar. Ik geef daar geen aandacht aan. Je moet het ook negeren. Snap je? Ik vind het jammer dat bepaalde mensen zeg maar, op zulke negatieve manier content produceren of zichzelf gingen bezighouden met ruzies maken, mensen zwart maken en sensatie, fitna. Wallah, die tijd had iedereen gewoon beter kunnen spenderen. Maar beter laat dan nooit. Hè. Het is goed dat die mensen tot 1 keer zijn gekomen. Ik ben blij. Daarom ik praat er niet over, want ik wil niet dat ze weer gaan beginnen. Snap je? Niemand heeft daar baat bij. Politie is ook blij dat die gasten zijn gestopt, snap je? OM ook. Samenleving ook. Direction, hopefully it's not. But we have become the mavericks now. The anti-established mavericks. The Muslim people. And you're helping us create this image. So what I have to say to put us in a good mood is... Stamatina, mi sono zata. Waarom is die aan het zingen? Dat begrijp ik niet. Ciao, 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 stamattina, mi sono zata, e trovato l'invaso, o partigiano. Zingt hij niet Italiaans? Of Spaans? Ciao, bella, ciao, bella, ciao, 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 partigiano. Hij wil ze nog harder raken, zeg maar, die haters van hem, snap je? Daarom zingt hij. Oké, we gaan nu naar een ander interessant filmpje. En zo hebben jullie een grotere scherm. Is leuk, toch? Message to Indian media by Muslim fundamentalist. Laten we ook even naar deze luisteren. This is a message to the Hindu community of the United Kingdom and communities all over. The Hindu communities all over the world. And this is a message on the back of some of the tensions that have taken place in this country between Hindus and Muslims. What I will say is that the overwhelming opinion of the Muslim people is that we want peace. We want peace with all communities, not just We willen vrede met iedereen in vrede leven, klopt. Jewish and Christian communities. We want peace with every single community. In fact, our religion teaches us to have such peace. Our religion tells us clearly, lakum dinukum waliya din, you have your religion, we have ours, and so on. That's the most important thing. And I must say that some of the things that have come out recently about what I have supposedly said about the Hindu community are misattributed. Wij staan voor tolerantie. To be known for those who are doing this as people who have to lie in order to make their point known. Then know that you have already lost. Maar helaas liegen onze tegenstanders, dat is het probleem. You have sabotaged your own effort
Because you know why? If it takes a lie, if you have to lie about me to beat me in an argument, then this gives me the great Dat is echt zwak en laf. that you cannot beat my argument with a fair Precies, dat zeg ik ook altijd. Het feit dat ze overgaan tot laster en leugens en verdraaiingen en verzinsels toont aan dat ze inherent zwak zijn. Dat ze bij voorbaat verloren hebben, snap je? Want als je gewoon normale bewijzen en argumenten hebt, ga je niet valse aangifte doen, valse meldingen, liegen, maskertje opzetten en liegen over iemand, gewelddadige aanvallen plannen, iemand zwart maken. Dan ben je gewoon duivels, dan ben je gewoon ziek. Dan heb je gewoon bij voorbaat heb je verloren omdat je moreel en ethisch gezien, zeg maar, ben je gewoon, je staat aan de verliezende kant, snap je? As Douglas Murray and others have said, that I say that Hindus are pathetic and weak. I've never once said this about Hindu people. I've said this about the Hindutva thug gangs that were dominating the streets, and which on this very channel you can see walking in the streets of Leicester with bats and knives. Yes, I have the videos up. Yes, I have the. What are you going to do? Deny it? We're no longer living in an age where you can try as journalists to dominate the narrative. We're not in the 90s, 70s, 80s, or 90s anymore. We are living in the age of social media. Your lies cannot and will not persist. Klopt, wij hebben het narratief nu ook in handen, snap je? Het is niet alleen maar de mainstream media die over ons praat. Wij kunnen nu ons eigen zegje doen, snap je? Wij produceren het narratief en daar kunnen ze niet tegen. Dat wij ook gewoon de waarheid naar buiten kunnen brengen en onszelf kunnen verdedigen en onze onschuld kunnen bewijzen. En aan mensen kunnen tonen dat zij mensen van valsheid zijn. Dat ze dingen verdraaien, uit context halen. Hij heeft het bijvoorbeeld specifiek over Hindutva, die extremistische kern van hen, die slechte dingen doen in India, maar zelfs in Engeland. En zij verdraaien zijn woorden, ze doen alsof hij het over alle Joden heeft of over alle Hindoes heeft. Terwijl dat is niet zo, snap je? It's untenable to lie in the ways that you're lying. I must give credit to Channel 4, who actually put out somewhat of a fair report, calling a spade about the Hindutva ideology, which is inspired by fascism, which of course is like Nazism. And that's why I find it a pathetic irony that you find right-wing advocates in this country and journalists like Douglas Murray, who are meant to be patriots, individuals who are anti-fascistic in inclination, that they, yes, are supporting such individuals, or at least trying to place blame on the Muslim community, because they know full well that this is the very fascism that gave England the biggest run for its money in the last 150 years. The biggest run for its existential money in the last Dat zei Poetin ook. in the form of Nazi party. Devastated the country, and your grandparents will know about that. But this fascism, so long as it's anti-Islam, is, what is it, acceptable now? Wat me ook opvalt is dat je ziet gewoon dat extreem rechts en Zionisten die zoeken bondgenootschap, zelfs met de meest diehard extremistische Hindoes en extremistische Boeddhisten, zoals in Myanmar, die steunen hen. Waarom? Omdat ze gemeenschappelijke haat en vijandschap hebben tegen ware gelovigen en de ware religie. Dat is het enige, dat zegt Allah ook in de Koran. Dat de meeste haat en vijandschap van sommige polytheïsten, heidenen en sommige Joden komt ten opzichte van ons. Terwijl er zijn ook heel veel goede christenen die hebben respect voor ons. En ook tussen andere groepen heb je mensen die zijn gewoon normaal gematigd, die hebben gewoon genegenheid voor ons. Maar je ziet wel dat die extremistische krachten bij hen, die duivelse krachten, die zoeken elkaar op. En die zorgen voor al die chaos wereldwijd, die oorlogen en schermutselingen en burgeroorlogen en polarisatie. Zowel hier als overal ter wereld zie je dat. Nazism taken an acceptable form because your hatred for Islam is greater than your hatred for fascism.
I'll let you expose yourself. Het zijn gewoon duidelijk fascisten. Die vrouw in Italië die gekozen is, die geeft gewoon toe dat ze fan is van Mussolini. Mussolini, wie was Mussolini? Die was gewoon vriendjes met Hitler. En zelfs bij symbolen van deze mensen zie je hakenkruis en ster van David, zelfs vermengd met elkaar. Wat is dit voor rare gebeuren? Hoe kun je hakenkruis en ster van David met elkaar mengen? Begrijp je wat ik bedoel? It doesn't make sense. We hebben gezien wat ze met die Holocaust hebben gedaan. En die mensen hebben in het verleden elkaar ook gedood. Maar nu hebben ze alliantie met elkaar gesloten. Omdat ze vinden blijkbaar dat hun pijlen op de ware gelovigen en ware religie gericht moet zijn. Expose yourself. I don't care. Just keep exposing yourselves. So what I say to you is this. What I say to you is that there is a big difference between Hinduism as a religion, or Hindus as a people who follow this religion, and Hindutva, which is an ideology inspired by fascism. And if you don't know what fascism is, then you can go ahead and find out. But it's basically ethnic superiority. Het zijn racisten en fascisten. Allah, ze haten zelfs Khadija Arib, ondanks wat zij allemaal bij hen heeft gedaan, met hen heeft gedaan voor hen. Slijmen, hielelikken, zelfs tegen denk opereren. Ze heeft nooit echt duidelijk opgenomen, voor zover ik weet, voor islam of moslims in dit land. Terwijl ze kamervoorzitter was. Maar ondanks alles, alleen maar omdat ze donkere haren heeft en Marokkaanse afkomst, of ze nou Berbers is of Amazigh, dat doet er niet toe. Zij haten haar omdat ze heeft gewoon moslimnaam. Ze heeft Arabische naam. Snap je wat ik bedoel? Zo racistisch en fascistisch zijn sommige van die extreem linkse en rechtse mensen. Dat moet je begrijpen. Je moet wakker worden. Ga niet in een fantasiewereldje leven. In illusies. Now, I do like the old curry myself, and I do enjoy and respect Indian culture, but I don't see a need for anybody to think that they're better than me on the basis of their ethnicity. I don't think Indian people are better than anybody else. In fact, just as much as I don't think that any race, any person of any race is better than anyone else. You see, I don't see that. Oké, interessant filmpje, zo zie je maar. Ik zie het ook voor het eerst. En als we het samen naar kijken, dan kunnen we weten wat er gaande is. En dan is het niet zo ver van ons. Oké. Dit is genoeg voorlopig. We houden het in de gaten in de Shabir Show, de ontwikkelingen. Ik hoop dat de rust terugkeert. Supercharged atheist refuted by his own argument. Subur Ahmed is ook goede broeder, mashallah. Okay, if you think my views are meaningless, fine, that's your own set of views on it. I'm not saying I believe they're meaningless. I'm saying objectively they're meaningless. And I'm rejecting that. Because I see your objective objective morality. Anyone who has objective morality that stems from religion, I then ask why religion 300 years ago and today has different ideas about morality. It's different interpretations of the same moral text. If there's one all-knowing, all-powerful deity, and they've given us the moral set of systems, why does it change? The fact that it changes means it's not subjective. Because if it was subjective, it would never change. So one thing I like to do. Let me answer that. So somebody else speak. Don't worry. Anybody can speak here. Okay. So what the gentleman Mason said is this: if morality is objective, why do different people have different conceptions of morality? Therefore, morality is subjective. Tegenwoordig is alles relatief en subjectief. Ze hebben waarheidsrelativisme en moraliteitsrelativisme. Zeg ja, dat is jouw kijk op de ding. Cultuursrelativisme had je ook, zelfs Pim Fortuyn had daar kritiek op. Maar vanuit islamitisch oogpunt is het nou eenmaal zo dat bepaalde dingen zijn ook gewoon objectief. Het komt van Allah, het is gewoon absolute waarheid. Dus moraliteit en waarheid en cultuur, bepaalde dingen moet je van die bronnen die vaststaan, daarvan afleiden. Anders, als je het overlaat aan 1000 mensen, ze hebben 1000 verschillende voorkeuren en smaken. De ene vindt misschien zelfs, omdat hij pedofiele neigingen heeft, gaat hij zelfs pedofilie goed praten. Andere valt op zijn huisdier, die kan zelfs bestialiteit goed praten. Begrijp je wat ik bedoel? Dus moraliteit, ethiek en moraal kun je niet afleiden van mensen, hun opinie.
Want dat kan verschillen. Je moet het wel van Allah en zijn profeten afleiden. In de Koran staat het vast. Dingen die verboden zijn, dingen die goed zijn, dingen die slecht zijn, waar of onwaar. Dat moet onze criteria zijn. Criterium. Snap je? Okay, well, same faith, different faith, doesn't matter? Okay. No, Now, same faith does matter. okay, because fine, you're saying fine, get it fine. from your Why do faith, and members that's of, objective. fine, fine. Why do members of the same faith? So now we're going to use his logic and we're going to apply it to a different field. So the phenomena of cosmology, of the beginning of the universe, it has many different interpretations from the same scientific field. Therefore, we cannot describe this phenomena in an objective way. So when we take his logic, wait. Klopt, zelfs bij de wetenschap zie je dat. Er was zelfs een vak tijdens mijn studie aan de Universiteit Leiden. Dat ging over filosofie van de wetenschap. Zelfs wetenschappers in allerlei velden, zoals bij evolutietheorie, Darwinisme, ze zijn tegenstrijdig met elkaar. Ze zijn in de clash met elkaar. Ze verschillen met elkaar van mening. Eentje zegt één ding, andere zegt iets wat diametrically opposed is. Precies tegenovergesteld. Dus hoe weet jij als leek wie heeft gelijk of wie heeft niet gelijk? Het kan niet allemaal waar zijn, toch? Als eentje zegt 1 plus 1 is 2 en de andere zegt 1 plus 1 is 3. Kan niet allebei waar zijn. Eentje kan alleen maar waar zijn, begrijp je? Dus je moet de objectieve waarheid achterhalen. En dat kan alleen met behulp van revelatie, reden en realiteit. Nou, ik vond het wel een goede, korte discussie. Ja, als jullie begrijpen waar het over ging. Snap je? En dit is ook een interessant filmpje voor sommigen van jullie. We hadden laatst over stoppen met pagaslaan. Dit kan jullie helpen om daarmee echt te stoppen. Ik ben benieuwd wat ze gaan zeggen. Dat was een goede lezing met Ismail Uldoen. Een goede podcast toen. You need a treatment. Both the treatment with regards to boosting your iman, knowing what you're doing is haram, and the proper treatment of how to eliminate this habit from your life. Het is haram. How to overcome this. I mentioned before, als je de Shabir Show kijkt, dan kom je daar vanaf. One advice is, do not stay alone. Do not live alone. Want dan wordt shaitan jouw vriend, hè, als je alleen bent. Plenty of time alone by yourself. Because the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, لا يسافرن أحدكم وحده ولا ينامن أو يبيتن وحده. When you are alone, you are an easy hunt for a shaitan. Like the stray sheep is an easy hunt for the wolf. Number two, a person only tends to do that when the iman level decreases. Dus je moet je iman opwaarderen altijd, hoog houden. For the shaitan to convince you. So every time the shaitan comes to you to whisper to you, to make you think and reflect upon an image that you have seen or a porn site that you've been browsing. Gewoon ogen neerslaan. Je moet Allah vrezen. Je moet zeggen, A'udhu billahi minash shaitan rajim. Get up and make wudu. Make wudu, the shaitan will flee. It would be best if you can offer 2 rak'ahs. Then open the Quran and recite as much Quran. Oké, de rest van dit filmpje kun je zelf bekijken. Maar het is belangrijk om van die verslaving af te komen. Trouwens, hebben jullie gezien? Heel veel mensen in Nederland zijn ook gokverslaafd. Subhanallah. Alles wat haram is in de islam, dat is desastreus. Niet alleen voor individuen, maar ook voor de hele samenleving. 500 miljoen euro, $500 miljoen is gewoon weggegooid. Subhanallah. Door het putje. Dank, vrijheid, blijheid, believers. Jonge gokkers, hè. Jongvolwassenen. Ze gokken bovengemiddeld. Zo erg. Het is ook zo makkelijk gemaakt door casino's, online en offline. In een half jaar tijd bijna $500 miljoen online vergokt. Met telefoon heb je altijd casino in je hand. Het komt van de shaitan ook, deze dingen. In de eerste helft van dit jaar hebben Nederlanders onder wie vooral veel jongvolwassenen bijna $500 miljoen vergokt. Ze zijn bovengemiddeld actief op de gokmarkt. Echt erg mensen, subhanallah. Dus ja. Dat is ook erg. Deze broeder exposed Amrullah Saleh. Hij werkte voor de zogenaamde puppetregering, Afghaanse. Hij is gewoon een CIA-agent. Hij zit achter die aanslagen, terreuraanslagen en zo. Oké? از دید فکری و ایده با طالب
غیر قابل آشتی است. امکان نداره ما آشتی کنیم. کار نمیکنیم. که طالب ما کار نمیکنه. یعنی ای آل نیست که مردم دشمنی را اعلان کرده. او مردم بیدار شوین. بیخی که صلح کنه، یعنی طالب بیاید جمهوریت بپذیره، طالب بیاید دموکراسی را قبول کنه، طالب بیاید قانون اساسی را قبول کنه، طالب بیاید بیرق ملی را قبول کنه، طالب کل کار کنه و روز برسه که یک طالب داخل شه و یک نفر بگه که امرالله ناصالح اینی طالب بود، فعلا آمده صلح کرده یا تسلیم شده. بیخی آیا میگذاری که در یک دفتر با تو کار کنه؟ میگه نه. زمانی که من ایره نشان میتونم به این معنا نه که می هدفم تنها امرالله ناصالح است. هزارها تای رقمی انسان ها بود اما خپ و چپ. دیگه شسه که بچه قهرمان ملی را تمام مردم افغانستان آماده ایستند که 100 سال دیگه هم جنگ شوه، جنگ میکنن. بچه مولی 100 سال دیگه هم جنگ شوه، جنگ میکنن. Zij willen oorlogen. Ze worden opgehitst. Ze willen burgeroorlog. Zij gevaarlijk. Zij hebben die aanslag op Hazaras ook uitgevoerd laatst. Zij plegen aanslagen bij moskeeën. Wallahi, ze zijn ziek. Onschuldige studenten vermoorden, imams, iedereen. اینها دشمنان قسم خورده هستند که تا آخرت از منافقت و شیطانت خود در قبال وطن ما دست بردار نیستند. اینها نیت صلح را ندارند، نه در گذشته داشتند، نه فعلا دارند و نه در آینده. ادامه جنگ، بدبختی، تباهی و نابودی وطن و مردم ما یگانه هدف اینها است. Ze willen ons land kapot maken en ons tegen elkaar opzetten. Ze worden gebruikt door de Franse Zionisten, Amerikanen om dat doel te bereiken, maar het zal ze niet lukken, inshallah. Ze zullen niet daarin kunnen slagen. Dus ze gebruiken gewoon IS als een dekmantel, die terroristen, om dit soort dingen te doen. Maar wij hebben ze door. Inshallah gaan hun satanische plannen allemaal mislukken. Oké? Mogen Allah vrede brengen in Afghanistan. En in de hele moslimwereld. En ook in de rest van de wereld. وطن دوستان افغانستان. Deze broeder is goed bezig, mashallah. پیام یکی از هموطن عزیز ما برای قاری عیسی محمدی. قاری عیسی محمدی is een munafiq, zoals ik laatst ook zei. Die man wordt in Duitsland, hij misbruikt de versen van de Koran om tegen een ware islamitische regering propaganda te zaaien. برنامه شما یک معلوم است جمیل جان، این برای کل مردم معلوم است، زیاد لازم من نمیبینم که دربارش صحبت کنیم که کی غلام است کی غلام نیست. کلگی میفهمه. تمام امروز یک کودک ما رو پرسان کنی میفهمه که غلام کی است. بله. ما را تصمیم که نتیجه چیز امتحان خدا دادن دیگه. اینا قدر بیشرم هستن، از بیشرمی دیگر را نموندن، آمدن چی پیش کردن. خب هر صورت جمیل جان، ما یک موضوع دیگر رو میخواستم صحبت کنم. یک قاری از دمی آلمان است. بله. نامش چی است؟ همیشه در ضد امارت اسلامی صحبت میکرد. در زمان دولت اشرف غنی که بود. قاری ایسا محمدی. نام قاری سر کثافت. من یک چیز میگم. ببین، من فقط یک پیام برای می قاری دارم که اگر قاری هستی، اگر عالم هستی، ما قاری نیستیم، علم نداریم، مگر یک چیزی که از قرآن آگاهی داریم. منافقت تا چه حد؟ یعنی شما هم فکر نمیکنین که امروز هیچ تو قدرت نیست که دولت از بادر برای دولت بخیدان امارت اسلامی. این خودت میفهمی. آیا تو فکر نمیکنی که امروز هر منافقتی که میکنی به ضرر ملت ماست، به ضرر مردم ماست؟ بله. یعنی اگر عالم هستی، یعنی در قرآن تو امیر یافتی که همیشه مثلا بغاوت کنی، همیشه مقابل مردم ملت. تو دالمان چی؟ ما هم دالمان هستم، تو هم دالمان هستی. مگم از خدا بترس. برات میگم قاری، اگر واقعا قاری هستی و نفیخ فی صور فاذا هم من الاجداث الا ربهم ینسلون، در حضور پروردگار وقتی از قبر خیسته میشی و به سوی پروردگار خود نست، اما تو شتابان کلگی میره، اونجا چی جواب میگی؟ آیا تو فکر نمیکنی که تو منافقت کردی؟ فکر نکردی که ملت رنجیده مظلوم بیچاره تکه و پرچه امروز تو بغاوت میکنی، مردم تشویق میکنی به جنگ و به کشتان و به خونریزی و به بدبختی؟
او قاری بش منافقین مثل قاری عیسی محمدی و یهود و نصارا را میخواه راضی بکنه، خوش بسازه، پیسه میگیره از کفار، تبلیغات میکنه، پروپاگاند به ضد مجاهدین اسلامی امارت افغانستان. در سابق یا پاپتس و یعنی پاپتس اشغالگران بودن، گداگیان، ایجنتس هستن، جاسوس هستن، یا اصلا نفرت داره که در شریعت که در نظام اسلامی یا را کفار یهود و نصارا یعنی استخدام میکنه به ضد مجاهدین واقعی، مؤمنان واقعی. و شما باید زیر تاثیر آیات های قرآن که یا تلاوت میکنه زیر تاثیر از اون نرین. بسیار منافقین هستن. رسول الله اسلام یعنی گفته بودن که در امت یگان منافقین هستن که بسیار شاید زبان خوب داشته باشن، یعنی از آیات های قرآن عظیمشان حتی سوء استفاده میکنن، یعنی حافظ و قاری شاید باشن، حدیث پیغمبر را یاد دارن مگم از او سوء استفاده میکنه که مردم به طرف گمراهی دعوت کنه. یعنی او گفت میگم من میترسم که در امت یگان منافقین باشه، مثلا فصیح از زبان هستن، الوکوینت هستن، یعنی زیر تاثیرش نرین. و شما باید فکر بکنین یا چی میکنه، طرفداری کی میکنه، طرفداری دشمنان اسلام مسلمین میکنه، مستقیم یا غیر مستقیم. ایمیرا اشرف غنی را دوست داره. اشرف غنی یک پاپت امریکایا بود، وطن ما را اشغال کرده بود، 20 سال به ضد اسلام مسلمان مبارزه میکرد. ای از او طرفداری میکرد، به ضد مجاهدین واقعی صحبت میکرد. و امروز هم ای بجای از اینکه یعنی کسایی که ظلم کرده در وطن ما، مردم ما را کشته، بجای از او که درباره از او گپ بزنه، غلطیگاه مؤمنان واقعی، مجاهدین واقعی را میپاله و او را بیان میکنه، او را انعکاس میده. این منافقین هستند، دشمنای اسلام هستند. خداوند هدایتشان بکنه، اگر نه خداوند نابودشان کنه. الامین. از خدا بترس. فقط امیره باید میگم تو قاریستی و ما برای دمیال گفتم فسح قلی اصحاب سعیر. من تو را میگم تو قاریستی، من قاری نادان هستی، من تو را میگم در سوره ملک آیه این قاری عیسی که است مثل شیطانیاری ورسته. خب صرف فرقشی است که ای از آیات های قرآن در زبان عربی یاد داره، سو استفاده میکنه. شیطانیاری او چیز نمیتونه کده مگم در این ایدئولوژیکال کامپ هستن، این کار هدفشان یکی هسته، نیتشان یکی هسته، صرف چهرهایشان فرق داره. فکر کنم آیه 11 میشه. بله. خداوند متعال میفرماید که نفرین بر جهنمی ها. من مطمئن هستم که تو جهنم نیستی. ما اینو با صراحت میگم چون منافق هستی. یک قاری نباید تو صحبت های دقیق کنه، یک قاری نباید بیا یکی در مثلا غلام بگه، یکی در یک قاری اخدود یک حرفای دقیق. امروز من صحبت های شنیدم، همی خراسانی صاحبان بود، اصلا اون را برای گپ زدن نمی‌ماندن. ما یک تقاضا دارم از وطن دوستا. بله. ببینین منافقا را بیاین در روی پرده تلویزیون در اینمی برنامه اینا را بگوین، رسوا کنین که اینا را مردم بشناسن. اینا موریانه و داخل ما را میزنن. 100%. بیبی جمیل جان چند وقت پیشم گفتم خداوند ان شاء الله ما بعد از دیدن مو ویدیو بعض صحبت‌های شد بخیر که ببینیم که جلو از چی گرفته شود. یا چرا سر خراسانی قدر قار هستند؟ به خاطر از او یک پنشیری است، مگه مجاهد واقعی است و گپ حق میزنه یا ظلم یا از بین در میگیره. وقتی که یک کس خود ببینه که در زبان فارسی، در زبان دری حق میگه و طرفداری اسلامی امارت افغانستان میکنه و پنشیری هم است. سبحان الله. وقت قبل پلان داشتن که الحاج ذبیح الله مجاهد صاحب در اوج دعوت کنن. باز دوستا برای ما پیام کردن که جمیل جان ایره نگذار نشه. باز ما پیام کردم برای مجاهد صاحب، گفتم مجاهد صاحب شما چی میکنین با این نفر مصاحبه دارین؟ گفت ولی ما گفتم که اصلا دیگه این کارو نکنین. باز گفت چرا؟ ما گفتم اینت یک کثیف است، خودش خود چیز گفته نمیتونه. باز یک نفر دیگه به نام این قاری است ماشم چه بلاس میاره و به احترامی میکنه. گفتم که شما در اوج باشین که برای امیرالمومنین به احترامی خواهد کرد. و دقیقاً امروز اونمو کار با خراسانی کرد و خراسانی بله توهین میکنه. Is HelloFresh de prijs waard? ماشاءالله حقایق باید بیان بکنیم.
Dit was zijn show van gisteren. Laten we samen er naar kijken. زندان بگرام. Gaat over de gevangenis van Bagram. Ze hebben film gemaakt, documentaire. Oké, eet smakelijk, broeder. دولت آمریکا پس از 11 سپتامبر مجاهدین امارت اسلامی را به بهانه‌های متعدد Ze hebben zoveel moslims daar gemarteld. Oh ja, ik had laatst over die NPO-serie die gemaakt is. Gaat ook over Afghanistan. Die broeder Sakir nog iets of zo. Is van de NPO. Hij is naar Uruzgan gegaan, naar Chora. Ik vond het ook interessant. Daar kunnen we ook naar kijken. Wacht, ik ga even zoeken. Chora. Die broeder heeft gewoon de echo van Chora. Mooie baard gelaten. Hij is een goede moslimjournalist. En hij is gewoon daarheen gegaan. Mashallah. Geachte heer Brink, wist u dat uw bedrijf koffie schenkt van koffiebonen waarvoor een veel te lage prijs is betaald aan de koffie? En even die zo laag dat zij hun land niet advertentie duurzaam onderhouden en soms zelfs gebruik moeten maken. Oké, die gaan we even muten. Over 30 seconden is die advertentie voorbij, maar ik raad jullie aan. Volgens mij heeft deze serie meerdere delen. Wordt op de NPO uitgezonden. Het is een goede documentairereeks. Ja, ik heb gezien, die imam heeft 10 jaar gekregen, alleen maar omdat hij de waarheid zei. Omdat hij onrecht is toegenomen. Dat betekent, de tijd van Mahdi is nabij. Dit is Sakir Kader. Oh, Sakir Kader heet die journalist. Hey, waarom zien jullie niks? Zien jullie dit wel of niet? Die voor frontlinie naar Afghanistan reist in het spoor van de Nederlandse missie. We zijn in kamp Holland. خارجيان خو ویل چې موږ ځو افغانستان جوړو نور تاوانونه او اسرائیل راونه دوی خو موږ ته ګټه نه راوړه تاوان یې راوړي دوی خو ویل چې موږ افغانستان جوړو دوی خو افغانستان در بدره کوي. Dat is geen wederopbouw inderdaad. Dat was het punt, snap je? Het heeft meerdere afleveringen. Even kijken. Het gaat ook over andere gebieden. Maar die Sakir broeder, Sakir Kader, heeft goede dingen gemaakt. Dit kun je gewoon rustig in je eigen tijd gaan bekijken, inshallah. Nou, beste mensen, dit was het voor vandaag. Tot de volgende keer. Ik ga mijn scherm weer groot maken, zoals eerst. Zo zien jullie maar, in de Shabir Show wordt de waarheid laten zien. En niks anders dan de waarheid. Alhamdulillah. Tot de volgende keer. Abonneer, like, deel en pas positieve comments. Wassalam. Dit is de Shabir Show. Met Shabir Burhani.